Ik ben Martin Schotanus en we zijn hier in Kalmersweg bij de hervormde kerken. Sint-Burg heet het de Oudkerken. En hier zit een oude toeren hebben we nog met een klok erin. En die klok die mag ik alle dagen even opwinnen. Dus ik doe het liever weer hier. Wat ben je aan het doen? Nee, klok aan het draaien. Want anders dan zit hij in de zwaar, daar in de klok van de zwaar niet meer ligt. Dus, ja, dan maar dat even. Nou rent er, gaan we die opwonen. Dat is voor het oerwerk. En deze zit ik nu op draaien. En deze is voor het slaan. De slinger gaat mooi rustig in, om die oren slaat. Die slaat nu aan zijn 1 keer en die slaat er aan 11 keer en die slaat er 12 keer. Ja, dat kun je moeilijk uitlezen. Eigenlijk. Maar dat jaren waarstek. Dat jij we aan al, ja. Dan wacht je even, toch? Want je begint hard, ja. Dat begint er al. Dan slaat er 1 keer. Ja, en dat is het oerwerk, dat slaat nu om jou over. En hij steekt zich wel een stil, maar meestal dan, probeer ik wel op tijd te wijzen. Ik moet binnen 26 uur opdraaien, want dan is het gebeurd. We zijn nu boven in de toer, ongeveer 8 meter hoog. En hier hing je 2 klokken. Dat onderste klokje die wordt net meer broed, maar die functioneert eigenlijk nog wel. Hij zou wel werken, je kan hem wel slaan. De bovenste klok, daar slaat de klepel op om die alle uren. En op de hamer en de klepel die hingen die binnenin en die slaat hier in de zijkant op. Dat doet er dus om 9 uren, 12 uren en om 6 uren. En dan gaat het elektrisch en dan gaat deze klok gaat zo heen en weg en dan slaat hij daar hoor. Mijn schoonheid had het dien en daarvoor had mijn schoonheid zijn heid dien. En daarvoor had de familie die dat we meer van mijn schoonheid, die zijn mem en derde wij zusters van ons hadden. Die hadden toen die en dat zit in die familie. Het kwam meer uit die vrouwenwijk. Het is wel wat bijzonder om hier even te wijzen. Nou, dan ga je wel eens even naar boven. En dan soms een stukje even boven het dakraam uit en dan kijk ik even hoe het wat heen is zien. Want ik kan wel heel even voor het zien dan. En dat is wel heel mooi.